jongens, wie kunnen net uzelf wezen. Wie de cultuurkamer die we introduceert. En dat weer voor hun motivatie om juist daar in verzet te gaan. Oké. En wat zorgen de meesten als we naar deze vaststelling gaan? Het is dus, het zijn 4 jongens uit het gezin. Ze gaan naar Amsterdam. Ja. Ze houden hun bezig met het verzet. Maar ik geloof dat er echt nog een soort wrakseling weer tussen... zal ik dat nou wel doen of zal ik dat nou net doen? En waar gaat dat mij te krijgen? Ja, het is... iedereen had eigenlijk een soort van persoonlijke struggle die degene moet overwinnen. Er is een broer die heet Albert en die vindt het heel erg eng om in het verzet te gaan. Dus die doet het eigenlijk net en zijn verzetsacties zijn nooit echt heel erg groot. We hadden een broer Dirk, die is heel impulsief. Die denkt, oké, ik kom met die een meid van en we daarna oppakt. We helemaal martelen in kamp Amersfoort. En wordt gelukkig vrijlaten. En had daarna de keuze van... oké, maar ga ik nou weer in het verzet? Of net, want ik wil net weer oppakt worden. Nou ja, dat is een conflict. En zo binnen wel meerdere conflicten die de personages hebben. Wat wel al je te meidje had mij in verzet gingen. En ik vooral die zelf kunnen wijzen. Want homoseksualiteit, dat is echt iets waar de personages mee struggelen. Hoe ze daar dan mee omgaan. Want hoe wie dat in die tijd? Want ik geloof dat in de oorlogstijd, in die Tweede Wereldoorlogstijd, werd echt dat heel erg onderdrukt. Ja, nou, het wordt net iets erkend. Nee, het wordt zijn er even je ziekte. En dus het weer daarom echt wel heel erg bijzonder dat al die jongens echt openlijk iepen homoseksueel zijn en dat ik bepraten mij hun heid en dat de heid daar heel in die zin er wel positief op reageerde. Als hij net met dingen van dat het kind echt net en ik sta die helemaal in de koor bij wijze van spreken. Nee. Hoe zit het er in die rol uit dan? Wat doet er dan als heid? Minte wie een hele vriendelijke, warme man. Dus die accepteerde het van zijn zoon. Hij accepteerde ze als ze wien. Ik alweer. Maar in de geest van de tijd, hij toch wel mooi zijn mooi. Dat ben een hele gereformeerde meesten. Dus hij ging regelmatig maar zijn zoon zitten om te bidden. Had ze zelf de hoop in zich maar uitspreken van nou, zo'n het oorswolletje. Dan kon hij gewoon rustig even maar zitten om te bidden. Van als je hem dat wilde, dan doen we dat. Maar verder als ze zijn hier van wij binnen er oké maar, dan wie hij er helemaal oké mee. Ja, dat is wel opvallend. Hij vond het jaren gewoon heel erg eng. Hij wist gewoon hoe de maatschappij is, maar daarop zou reageren. Dat is dus misschien net veilig bij zijn zoon. Ja. En Abia, wat is voor die een soort belangrijkste stukje in de voorstelling? Dus je denkt, dat is echt mijn moment. Nou, in het begin zie je een beetje hoe opstandig ik kan zijn ook tegen mensen die niet accepteren hoe ik ben. Later in de voorstelling zou ik zeggen dat mijn mooiste moment is wanneer ik eigenlijk zit te rouwen voor de dingen die ik heb verloren. En dat is echt een moment waar ik denk, dat is waar Popke eigenlijk echt laat zien hoeveel hij eigenlijk om de mensen geeft. En wat is de kist? Wat is de rouw? Kist dus mij nemen in die scène? Wat beleven we in die scène? Nou, we beleven bijvoorbeeld het moment dat hij bij zijn oom op bezoek komt. En dat is die ook gespeeld door Jarna. En daar zit dus eigenlijk heel erg te denken en te rouwen over een verlies van een van zijn broers. En Bertie wil nog doorgaan en hij vraagt zich af nu, hij weet niet of je moet doorgaan of niet. En op een gegeven moment denkt hij, zal ik gewoon al mijn geheimen op tafel gooien. Dat ik eigenlijk ook anders geaard ben, dat ik zo mag zeggen. Dus dat vind ik eigenlijk een heel mooi moment. En wat vreegt dat van die als acteur? Het vraagt voor mij een best wel groot inlevingsvermogen. En dat ik ook echt het gevoel ervaar dat ik een broer ben verloren. Of iemand die heel veel voor mij betekent. En het is emotioneel een beetje zwaar, maar het hoort er wel gewoon bij. Ja. En hoe zijn we haar een stukje audiofragment mij stuurt? Misschien kun je daar iets over vertellen. Waar in de voorstelling binnen we? Ja, dit is het moment dat eigenlijk de broer Dirk wordt oppakt door een nazi. En dan
dus juist eigenlijk volle actie, hele volle heftigheid. En terwijl dit gebeurt, juist ik hoe Stuart om advies vraagt bij de dominee. Van, hey, ik ben gelovig, maar ik had deze gevoelens. Moet ik nog wel eens verzet komen? Dit kind toch al eens aan net? Is het, hoe kan ik gelovig wezen? Maar net in verzet komen. Want ik had de mensen in nood moet ik helpen. En dat is juist eigenlijk terwijl deze muziek een soort van onheilspellend. Ja, het is heel onheilspellend. Ja. Ja. Hoe komt dit? Ja. Komt dit wel goed? Hier even een heel iets stukje mee. Komen we even in de sfeer? Nou, de dreiging zit er heel duidelijk in. En hoe verrint het? Ja, dat kun je misschien net verklappen. Maar hoe verrint het? Hoe verrint het? Vandaar die, hè? Ja. Ik weet eerlijk gezegd niet wat dat betekent. Hoe gaat het hier verder dan, na deze actie? Sjoerd is dus naar dominee Sietsma gegaan om dus hulp te vragen. En die zegt een soort van je hebt toestemming van mij om voor verzet te gaan. Want omdat zijn broer ook opgepakt is, wil hij ook wat doen. En vanuit daar gaat hij dus bijvoorbeeld de bevolkingsregister opblazen. Met behulp van toestemming van de dominee. Wat ook de bedoeling vaak is van deze, om het naar de tegenwoordige tijd te halen. Hoe zie jij dat? Zijn er momenten geweest in het oefenen dat je dacht, dit zou ik nooit gedaan hebben? Of nou, misschien zou ik het ook wel doen als het nu zover was? Moet ik even goed nadenken. Het opblazen van ik bedoel ook het opnemen van bijvoorbeeld Joodse vluchtelingen. Ja, je kan wel zeggen, dat zou ik nu wel doen. Maar als je gepakt wordt, dan is je gezin ook weg. Ja, dus dat dilemma, hebben jullie daarover gehad ook? Als makers? Ik denk dat we hebben wel overlegd van wat betekent eigenlijk de oorlog voor ons nu nog steeds. Er zijn wel heel veel verhalen teruggekomen. We hebben nog niet echt besproken van stel je voor, er zou nu op dit moment weer een oorlog uitbreken en we zitten weer in zo'n situatie. Wat zouden we dan doen? Zouden we dan in verzet gaan? Dat hebben we niet. Maar je bent al je jong. Dob is 22 en de spelers zijn tussen de 16 en de 24. Een heel jong team om mij dit thema ontwerp te wezen. Hoe is dat? Op mij ook hoor rond te werken in deze generatie. Ja, ik vind dat heel nij voor mij. Het is heel nij omdat ik vaak wel werk met mensen die wat ouder binnen. Dus dit wie voor mij als regisseur wel heel erg nij. Ik merk echt dat werkje met zo'n jonge groep me ontzettend volle energie houdt. Jonge groep, ik ben zelf echt 22, hallo. Wat is nu was die energie dus echt. Ik merk het en ik merk dat deze groep spelers heel erg goed functioneert als een soort van spiegel. Dus als ik bijvoorbeeld heel erg druk ben in een repetitie, dan krijg ik dat echt vaak aan terug. Ja, hoe gaat het dan? Wat gebeurt er dan? Ja, we zijn samen aan het repeteren en dan zitten we het ouwe hoeren met z'n allen en zit zo kaart mee te lachen of zit mee te doen. Dus dat is heel grappig. Ja, en als ik bijvoorbeeld dan hebben we een hele lange repetitiedag gehad en dan is het laatste half uurtje en dan maakt iemand een grapje en dan moet ik eigenlijk de serieuze regisseur zijn, maar dan kan ik ook niet meer. En dan begin ik te lachen en dan ontspoor helemaal, maar dat hoort er ook bij. Of dat jij er bij. Ja. Dus je hebt zo'n jonge groep binnen. Maar en waar helpt die op zulke momenten? Dat stinkt ook. Ben misschien zelf de triet ik even kwijt. Want toen had ze dus werkers van het eerste project toch nogal eens even bij een productiehoes, Pier 21. Ja. Ik kan me vaststellen, daar sterk wat steun van haast. Ja, absoluut. Ja, Pier 21 is een heel lieds, compact, maar heel professioneel team. En ik heb heel erg het gevoel dat zij mij heel erg helpen bij deze voorstelling. Jos die tot de artistieke begeleiding van mij. En ik merk dat hij zo'n volle ervaring had en dat ik daar eigenlijk zo volle van kan leren. Hij wie al rond een repetitie wie ik kwam ik even deel. En toen had er echt super goede tips. Toen had hij heel erg om je uitlijn van Oetsen, je moest volle meer naar de intensiteit van de scène en minder op effect regisseren. En samen er al je lietse dingetjes die waarvan ik dacht, tuurlijk. En dan rint het in eens. Maar dan floot het en dan denk ik, Want daar je die scène oor. Ja, precies. Ja, nog even een vraagje aan jou, Jano, want het is op Boeten. Hè? Het is echt een mooie locatie.
Hoe ziet dat eruit? Want het is best een mooi oud huis, toch? Ja, we spelen het in het Jeltekenhuis. Het Jeltekenhuis, wie vroeger het Wenhuis, waar de familie Bakker het wennen. En we spelen het in de Snijnse kamer, wat vroeger de Snijnse kamer wie van de familie. En hoe zit het publiek er dan bij? De familie die zit om ons heen. We hebben in het midden van de kamer hebben het podium dan. En het publiek die zit er als het ware als een soort U-vorm om ons heen. En hoeveel mensen? Ja, want door dat kinderen net een heel soort bijwezen. Dus daarom is het gauw uitverkocht, denk ik. Klopt. Ja, we zitten plus minus 50 mensen kennen per keer langskomen. Dus heel intiem. Ze komen heel dichtbij je. Ze zitten heel dichtbij jullie. En je bent Gindel hast, het wordt nog even. We gaan nog een paar weken om te werken. En als mensen denken, die laatste paar kaarten, die wil ik wel hebben. Waar kunnen ze die dan krijgen? Op de site van pier21.nl. Ja, daar is het vinden bij de voorstelling Moed. Yes. Je mag wel bang zijn, maar niet laf. En ik wees je een heel soort moed.